Zet de loopband op de laagste stap, want wandelen is gezond, zeggen ze. En je moet niet lang stilstaan in de sportschool, want dan denken ze dat je jezelf voor gek aan het houden bent. Met een snelheid van 2 km per uur treed ik uit mijn lichaam. En ik kijk met compassie, mededogen, naar mijn gedachten. Zie je? Ook ik stel rhetorische vragen. Ik ben maar een mens. Hoe kan ik concurreren met vrouwen die zonder gewetensbezwaren voldoende water drinken uit polypropyleen drinkflessen met daarop een plaatje van een ijsbeer? Vrouwen die moeiteloos weten hoe ze gezond moeten eten. Die cafeïnevrij hun dag kunnen doorkomen en niet bevriezen van angst voor de pijn, ontzag voor de schoonheid. Een besef van de eindigheid van het bestaan wanneer ze een kwal richting de branding zien zwemmen. En dan het liefst door het water zouden worden weggedragen naar de Noordpool, om daar als een menselijk ijsblok de poolkap aan te vullen. Want voor de treinspringen, daar heeft niemand iets aan. Hoe kan ik concurreren met mensen die hun voordeur sluiten voor colporteurs en overtuiging? Mijn heb ik vorige week naar de stort gebracht. Ik bedoel, de inefficiëntie van willen zwemmen als de zon schijnt en schuilen als het regent gaat aan mij voorbij. Wat dat betreft lijkt ik toch meer op een kwal die richting de branding zwemt. Hoe weet je wat fijn is? Als er water uit je oor loopt. Ik koop ook zo'n polypropyleen drinkfles met daarop een plaatje van een ijsbeer en dan vang ik daar in mijn oor water op. Want ik wil ook dingen redden met mijn imago. Er zit estrogeen in. In die drinkflessen, in het polypropyleen. Achter die ijsbeer. Daarom ziet niemand het. Maar dat vind ik niet zo'n probleem. Er mag best wat meer achter gesloten deuren gezeken worden. En het is onzin dat we allemaal moeten leren lucide dromen. Weet je wat zinvol is? Voor jezelf opkomen. Zeg mij na. Ik laat niet over mij heen lopen. Ik ben geen asfalt. En als ik al asfalt was, dan zou ik zo op zijn. Je kan zeiken wat je wil, het komt uiteindelijk toch weer in je polypropyleen drinkfles terecht met net een beetje extra estrogeen. Je kan het leed van de wereld niet op je schouders dragen, zeg ik tegen het meisje met schoenmaat 37. In mijn lucide dromen ben ik een kwal en zwem ik veilig in het midden van een normaal verdeling. Zijn mijn tentakels exact 2 standaard deviaties lang? En loopt er voortdurend water uit mijn oor? Oh. Zoveel dat de ijsbeer erin dreigt te verdrinken. Maar zwetende mannen drinken mijn oorwater met estrogeen en de temperatuur op aarde daalt. Ik herhaal, je kan het leed van de wereld niet op je schouders dragen, maar je kan wel net zo lang zeiken tot de mensheid onvruchtbaar wordt. Dankjewel. Yes, dankjewel Monique. We gaan naar onze volgende artiest. Die moet